De simmer komt er weer aan. En dat betekent toeristen. Ook voor Schiermonnikoog begint de drukte al te komen. Na 2 rare jaren kunnen horeca en hotels eindelijk weer volop los. Toch zo'n de fine horeca-eigenaars oren problemen. In principe hebben we natuurlijk hele vervelende jaren gehad, maar zo nu gaat is het eigenlijk weer als voor de coronatijd allemaal. Dus nee, wat dat gaat het allemaal weer op de ouderwetse manier verder. Alleen handjes in de wereld krijgen om mee te helpen te werken, dat wordt een uitdaging. En de energiekosten in deze wereld, dat zijn allemaal dingetjes die nu weer gaan spelen. Naast dit probleem wordt het voor cafés echt dreig om alles zo goedkoop mogelijk te houden. Dat is onmiskenbaar en daar moet je ook naar handelen. Ook wij zijn duurder geworden. Als je de prijzen vergelijkt van 2019 naar nu, ja, dan zitten bij sommige producten daar 20% tussen, ook in onze verkoopprijs. Ik moet eerlijk zeggen dat ik wel eens rustiger op bed heb gelegen dan de laatste tijd. Allemaal met alle ontwikkelingen in de wereld en daarom zeg ik energieprijzen, inkoopsprijzen, personeelskosten. Personeel krijgen überhaupt nog in deze wereld. Het geeft wel wat meer onrust als voor corona, zeg maar. Daar is mee begonnen, maar het einde is er nog niet. Hotels en cafés willen zo toegankelijk mogelijk blijven voor elke ien. Maar dit wordt stadig ondreger. Eiland, liek als Schiermonnikoog, wordt het duurder en duurder. Alles wat hier te koop komt of te koop staat, dat wordt tegen megaprijzen verkocht. En ik denk dat het voor in de toekomst inderdaad wel een uitdaging wordt om toegankelijk te blijven voor ook alle normale mensen. Wat wij toch wel heel graag zouden willen. Want voor ons geldt nog steeds, iedereen is hetzelfde en iedereen moet dezelfde dingen kunnen doen in deze wereld. Het is allemaal duurder, dus waar ik ook heen ga, het is duurder. Dus ik ga naar het eiland, geef uit wat ik heb en als ik niet meer heb, houd het op. Zowel toeristen als plaatselijke cafés hebben net steende de zwierigheden in deze periode zin onder simmer. De vibe is heel anders, dat je gewoon weer vrij bent en dat de discotheek weer open mag. Zonder enige vorm van beperkingen, dat is toch een heel ander gevoel. En dat merk je aan onszelf, aan onze medewerkers, maar ook aan de gasten. Er is geen mooier eiland dan Schiermonnikoog. Absoluut, zeker weten.